rond 1880, was er in Amsterdam een apothekerszaakje. Dat zat op de Nieuwe Dijk. En daar werkte de oude heer Valette Hulsebos. Valette Hulsebos was een apotheker. Hij had ook chemie gestudeerd, eigenlijk net als Sherlock Holmes. En hij deed ook af en toe zaken voor de politie. Dus hij was ook een soort consultant detective. En op een gegeven moment zaten ze bij een moordzaak. En er waren eigenlijk heel weinig sporen te vinden. Wat stuk stof. Maar verder eigenlijk heel weinig. Maar er lagen wel allemaal uitwerpselen. En het was een heel belangrijk spoor, dat poep. Dat dus heel vaak werd aangetroffen, gek genoeg. Omdat mensen veel honkvaster waren dan wat we nu zijn natuurlijk. Dus mensen hadden een vrij eenzijdig dieet. Als er ineens poep werd aangetroffen met exotische pinda's of zo, wat nu natuurlijk heel normaal is, dan is het veel waarschijnlijker dat het reizigers waren. Dus poep was een hele belangrijke in die tijd. En hier staat ook, Pavelette Hulsebos opperde als eerste het denkbeeld ene tot dusverre onbekende studie te ondernemen om te ervaren welke veranderingen nu precies bij ons voedings- en genotsmiddelen ondergaan bij passage door het gehele digestiekanaal. Dus die hele familie liet die een week lang noten eten. En dan verzamelde hij alle poep van die familie. En dan keek hij hoe die noten er uiteindelijk weer uitkwamen. Liet hij kokosnoten eten. Liet hij allemaal kool eten. En dus hij verzamelde die poep. Hij waste het. Hij zeefde het in zijn lab. En hij fotografeerde het. En dat heeft dan geleid tot een heel belangrijk wetenschappelijk werk in de forensische wereld. Dat is de macro- en microscopische diagnostiek der menselijke excrementen. Hij is daarmee echt een van de eerste die de wetenschap naar het forensisch onderzoek, naar het plaatsdeliktonderzoek bracht. Dus dat is een hele belangrijke man, niet alleen in Nederland, maar in Europa. De Sherlock Holmes van Nederland eigenlijk. Hoe ontdekte de politie in 1887 dat moorden op te lossen zijn met wetenschap? De Universiteit van Nederland presenteert forensisch biofysicus professor Dr. Maurice Alders.